Een soort schoen bij de fontein in Staramjoert. Het jet net bij het ontwerp, maar de mensen sjoggen de lol er wel van in. En de fontein in Ljouwert produceert flink wat mist. Dat loopt Joert heel wat volk. Bij de fontein binnen Juster voor het eerst omzetten liek als 8 oren. Die van Dokkum is nog net klaar. Ik de minister van Cultuur wie bij de officiële opening. Ik vind het een fantastisch mooi project. Heel mooi gedaan omdat de culturele hoofdstad niet na een jaar verdwijnt, maar eigenlijk nu voor altijd in Friesland is. Maar ook zo mooi dat het een samenwerking is geweest tussen kunstenaars uit alle landen. Friesland die de deuren openzet voor de wereld, maar wel ook met de eigen mensen die hun eigen verhaal hiermee kunnen vertellen. En daarmee zijn het straks 11 fonteinen die het verhaal van Friesland vertellen. Heel mooi gedaan. Ja, wat vind je van de fontein? Even wennen. Want ja, je hebt hier die mooie Broederenkerk natuurlijk. En dan denk je van, oh, die komt voor die Broederenkerk te staan. Wat is dat jammer van het monument. Maar nu die er staat, heb ik zoiets, het is goed. Een kunstenaar die mooie Singongia letten. En die weet wat er bedoelt. En ja, wij moeten dat eigenlijk als publiek accepteren. Ik vind ze eigenlijk alle jaar lovend. Je kies ik al even bij deel? Dat is wel de bedoeling, want die 11 steden die vinden wij heel belangrijk. Ik fiets hem net meer, maar dan kom ik er op fiets belanden. Nou doen we die in etappes. Heb je al eventjes op de fontein geklommen? Ja, En hoe was dat? leuk. En wat voor masker heb je op? Een vleermuizenmasker. En waarom? Nou, heb ik gekregen. En waarom een vleermuizenmasker, denk je? Omdat het de vleermuisfontein is.